Wil je een advies dat je leven kan veranderen? Zorg goed voor jezelf. Want uiteindelijk gaat je familie zonder jou door. Je vrienden die gaan ook gewoon door zonder jou. En zelfs je werk gaat door zonder jou. Het leven stopt niet als jij valt. Maar er is één iemand die dat wel doet als jij valt. En dat is jezelf. Alleen jij weet wat je draagt. Alleen jij kent de last van je gedachten. De nachten waarop je doet alsof het goed met je gaat. De keren dat je iedereen helpt en niemand merkt dat jij ook hulp nodig hebt. Daarom is voor jezelf zorgen geen egoïsme. Het is respect voor jezelf. Het is zelfliefde. Het is begrijpen dat als het niet goed met jou gaat, niets om je heen dat kan zijn. God gaf je een uniek leven, een doel dat alleen jij kunt vervullen. Een plaats in zijn plan die niemand anders, absoluut niemand, kan innemen. En als jij niet voor jezelf zorgt, verdwijnt dat doel. Dus wat je ook doet, doe het voor jezelf. Eet goed, gun jezelf tijd, rust, omring jezelf met vrede, met mensen die bijdragen aan dingen die jou opbeuren. Zorg goed voor je geest, want daar begint het allemaal. Zorg goed voor je lichaam, want het is je thuis, je tempel. Zorg goed voor je ziel, want het is het enige dat jij altijd bij je hebt. Je grootste schat ben jij zelf. Vergeet dat niet. En als jij niet voor jezelf zorgt, wie dan wel? Zo simpel is het. Gewoon, pincé.